uit hetzelfde hout. Zij zat nog in de box toen ik tijdens vaders verlof met verven onvoorzichtig werd gesneden. Gelukkig voor mijn ouders kregen ze na 3 jaar wel een baby met een piemeltje. Mijn zus leerde mij lachen. Tranen kwamen vanzelf. Als ik schrijf, verzin ik voor mijn zus herinneringen. De slechte om te grinniken. De goede verbleken of worden pijn met kuiltjes. Wij zijn verschillende boeken uit hetzelfde hout. Wij dansen op de regels van elkaars gedicht. Waar de een springt, is waar de ander struikelt. De ander lacht, waar de ene huilt. Onze handen zijn los, maar ik voel de afdruk van haar vingers op mijn pols. Wij zijn verschillende zinnen uit hetzelfde hout.